is wel een grappig verborgen plekje. Rups. Wat bleef? Dat is het waaien. Hallo? Goedemorgen. Goeiedag. Goeiedag. Je komt toch geen mens filmen met het werk is, of wat? Ja, wat je dat aan doen? Ja, ik moet steulen doen bakken. Hi, Bas van der Zwaan. Ken ik, Programma onderweg. Ja, ken ik. Is dat de leuke klim-op garageveur, Stefan Hoog? Ja. En dan heb ik vroeger in de Citroën HE jongens staan. En wat? In de Citroën HE. Want dat is zo'n besteldingetje, hè? Ja, maar dan Met zo'n de pick-up, maar dat heb ik verkocht. Oh, Dus nu heb ik de Ferrari eronder staan. de Ferrari met een, wat is het, een soort van houten bakje? Ja. Ziet De je kleur is Ferrari-achtig. Dus, op de fiets. ja. Maar wat een leuke plek. Vind je? Ja, ik vind het, ja, we liepen hier net, hè, Joost deed heftig te knikken. Dit is een plek waarvan ze dings en zo liepen we ook. Steed te koop. Steed te koop. Oh, Hé, nooit is te koop. burger. Mag ik die gewoon gaan over? Huh? Wat zullen we aanspreken? 10% commissie? Oh, dat de Christopher wel. Dan kost het lachen niet laten. 1%? Ja, dan kom ik verdedigd langs. 2% is normaal. Ja. Ja. Hey, Dit wordt een werkplaats. Maar die machines die zijn verkocht, die zijn in Australië. maar je scheidt er met Joet? Nou, niet gans. Niet gans. We gaan door op een andere plek, denk ik. Maar hier, dit zijn te koop. Dan wil ik het kleinschaliger. En wat is precies ook business? Meubels? Meubels, antiek, maken. Ja, eigenlijk alles wat daarmee te maken heeft. Maar we hebben heel veel gemaakt zelf. Heel veel. Ik heb de machines die zijn verscheept naar Australië, naar mijn zoon. Die woont in Australië. Al een jaar of 18 denk ik. En die heeft zijn eigen bedrijf, maar dat wil per se meer machines hebben. Ik heb eigenlijk alles gedaan om te nemen, want dat is een hoop eigen om dat te verschepen. Dat denk ik. Dat valt niet meer. Maar hij wil ze per se hebben. Dus, en ze zijn er weg, ze zijn nu aangekomen in Melbourne. Jouw pap verdient kindhuis, alles toch? Ja, precies. Dus, Naar Melbourne. in Melbourne. En zo'n lief is ook meubelmaker? Ja, ik ben geen meubelmaker. Bij Vermulken houden ze meubelmakers en molenmakers. En dat mag ze rode wegen geval. Nee. Van Mulken? Ja. We kennen ook in de Van Mulken. Dat is, ja, dat is zeker geen meubelmaker. Met een U of met O-omlood? Met O-omlood is de arme tak, daar val ik over. Met een U is de rieke tak. Oh. Ja. Oh, oké. Dus met puntjes is Ermetak? Arme tak is allemaal familie. Oh. Maar met die U ook, want we hebben ooit in Duitsland zeg maar een fout gemaakt. Daar hebben ze een Vierse kindje aangegeven. Dat werk dan aan te breken en noem maar op. Ja, dat zet ik niks denk ik. Nee, maar Vierse wel? Vierse, ja. En dan gingen ze vernieuwd door arbeid doen. Vergeet te verdienen die aan de steenbakken noem maar op. En ja, dan Vermulken met een U had er kindje aangegeven Vierse. En de Duitser had dat met O-omlood geschreven. Dus op een gegeven moment... Door is het misgegaan? Ja. In de heimat? Ja. Is het misgegaan? Ja, precies. Ja. Moet je nog werken? Nee, ja, ik doe het verbieden vrouw weg te komen eigenlijk. Oh, zo. Ja. Ik kan het nu zeggen, maar even kijken, want ze is voor in de winkel, dus dat ze dat niet waar. Kent ze ook gewoon vissen? Ja. Oh, nee, dat weet ik niet waar. Nee. Dat vind ik niks. Nee, dus...
is toch leuk werk. Het is alleen een beetje showen vanmorgen en voor een eten weggebracht. Ja, dat wordt wel tamelijk zwaar. En dat wordt bij me gewoon, dat is nog het ouder mee. Dat kreeg het gans benauwd aan de andere kant. Sorry. Ja, want er wordt nog goed geteeld. Er is geen liftje of niks aan dat wegentje. Nee. Dat is voor echt de oude zo'n lift. Nee. Hey, maar je ziet dus geen meubelmaker. Nee. Wat het is een goede man vroeger voor een vak geleerd dan? Eigenlijk niks. Ik heb les gegeven. Boekhouden en rekenen in mail. Oh, je wordt goed met cijfertjes. Dat was ik goed aan. Ah. En nog. In mail. Mail, een doelhof. Een MAVO. Heb ik boekhouden en rekening gegeven. Dus er zitten waarschijnlijk heel veel heel- leerlingen nou te kijken die denken van... Dat heb ze best kan en denken ze... Toch oh, is dit gebleven. Is dat nog aan het werk, te gek? Ja. Bij 4 jaar. Ja. En toen ben ik heb ik overgenomen. Toen was ik van mijn ouders. En ik heb er nooit een spiet van gehad. Als ik in het onderwijs gebleven word ik natuurlijk al lang gepensioneerd. en, Ja, ben ik nu ook, maar ja, ik ben er al weer mee bezig. Het is geen lame arm, jong. Wie lang heb je voor de klas gestaan? 5 jaar. 5 jaar, ja. Wel een leuke tijd. Dan praten we over de jaren. Als ik nog nadenken, 74, 75 tot 71 of 80 geloof ik, ja. Nou, ik wel de tweede helft van de jaren 70, ja. Dat betekent dat er nu bij de vrouw immers de winkel binnen Ja, die gaat die de dag goed maken, hoop ik. Ja. Nou ja, of dat moet met het vrachtwagentje gebeuren. Ja. Of wordt er vandaag nog iets ergens afgeleverd? Ja, als het goed is, die 8 stoelen. Die mensen hebben er heel lang op gewacht. Ja, dat lag in de kleur natuurlijk. En die heb je... Wat Die, heb je door mij gedaan? Die zijn zo Bekleed. Die staan in het rood in de winkel. Oh, zo. En die mevrouw Gert Turquoise, nou die ken natuurlijk. En dat is een designstukje, dat is nog niet goedkoop. Hey, even terug naar de tijd dat je voor de klas stond. Hè? Ja. Hoe gaat dat dan als ze voor het eerst voor een klas moesten stonden? Dan moesten ze dingen bewijzen. Hè? Ja, en dan, ik hou altijd de staalregel. Dan moesten de eerste 3 maanden dan die knieën in de grond stampen. En dan kan ze langzaam water beginnen te geven. En dat is de beste methode. Dat is gewoon waar. Want als ze van begin af aan de populaire jongen hield, dan weet ze wie ze die aan het einde van de 3e of de 4e klas nummer. Dan menen ze tot ze tegen de kunnen zeggen wat ze willen. Nou, dat was bij mij gewoon mogelijk. En dan waren ze toch nog een randje, op een reunie komt of zo. Mulker zag, dat is altijd een geit van Mulker. Mulker, je was heel erg streng, maar we hebben wel veel van je geleerd. Ik zeg, kijk, en daar ging het om. En daar gaat het om. Ik heb zelf best wel gezwallen gehad, al niet afgemaakt. Dus. Maar ik had altijd respect voor jullie die orde wisten te houden in een les. Dat is belangrijk, want als het niet is, ken je leren niks. En er zijn natuurlijk vele wegen die naar Rome leiden. De ene keer is dat gewoon consequent streng zien, maar af en toe een... Maar na die 3 maanden... Dat wordt een topdag. Zou dat misschien door de wagen van ons komen? Het zal er nog liggen natuurlijk. Het zijn allemaal lui met filmster-aspiraties wat nu naar binnen komen. Ik wil de commissie verder stijgen. Het zal zeker naar 3% gaan. Het is te koud trouwens. Ja. Nou, ik zie het dikker op de televisie en dan denk ik, ze weten wel de plekken hoe te zoeken, denk ik dan. Nou ja, soms moesten we wat verder kijken dan die neus lang is. En in dit geval waren ze de Ferrari onder de klem op. Ja, daar stopte de dikker voor, hè, en dan, die zag van, het is juist een Italiaans of Frans tafereeltje zo. En dan sting wie daar HE-drongers sting. Daar hebben ze woorden voor, hè. Ja. Is Lommerrijk, is dat misschien? Schaduwrijk. Lommerrijk. Schaduwrijk, hè. Ja, maar moet je zo van, door wil ze met een stukje ondergrond zitten met dit soort weer. Ja. Alleen jammer dat hij wagen er stond nou net. Ja, je kan hem wegzetten, gaat je maar zitten, hè. Maar het gebeurt dus dukker dat jullie zeggen van, goh meneer, wat heb je toch een leuke... Meneer Mulker. Meneer Mulker, ja.
Nee, maar dan stoppen ze dan voor en als het open is, dan komen ze ook kijken naar zo'n ding. Ja. Hè. Ja. Ik heb lezen dat ze natuurlijk de winkel in komen en gaat kopen. Hè. Dan moet de chauffeur roken. Hè. Ja. Maar even, de zoen van nog, hè? Ja. Hoeveel kinderen heb je? 2. 2. Ene in Melbourne en de andere? En het andere is een meisje dat woont in Kaatshop. Nee. Zal ik ook zeggen dat we op weg worden naar Kaatshop? Echt waar? Ja. Ja? Ja. Kijk, het is een leuke plek, hè? Het is een leuke... Iedereen wil in Kaatshop wonen. Ja, is dat echt zo, hè? Ja. Dus, zit tegen de Vaal aan, zit heel kort bij de Bosch. Dus het dochterlief door hard veel moeten werken om uiteindelijk een huisje in Kaatshop te vinden? Tuurlijk, want met arme ouders staan, dan moeten de kinderen al werken, hè. Als de arme ouders hebben, hè. Ja. Ja. Je wordt geen meubelmaker, maar een moelenmaker. Ja. Hoe lang zult je ook zelf nog doorgaan? Want je zegt van, dit is te koop, ik wil nog iets kleinschaligers. In Kaatshop, dat moet ik niet zeggen, want dat mag van de gemeente niet. Dat gewoon van de Kaatshop. Dus dat is al zeker? Ja. Wat leuk. Ja, en dat is een hele leuke plek. Daar hebben we, om de 2 jaar doen we daar een show, zeg maar, als de kunst- en antiekbeurs is in Kaatshop. Dat is heel mooi. En dat organiseert je? Nee, maar we doen dat met. En dan doen we die loods helemaal inrichten. Want er komt heel veel volk op aan. Dan richten we die in en dan, dat is geweldig. Maar dan maken we zo'n week wel leeg. Dus, en de Lu zag dan allemaal tegen me, waarom komt ze niet hier zitten? Dat is veel gezelliger, veel leuker. En dan ja, ik heb dit nog. Dus dan hebben we dit te koop gezet. Als dit een verkoop is, dan gaan we dat wel doen. Maar dan heel beperkt. Net voor de AOW een beetje aan te vullen. De dochter zuigt je regelmatig? Ja. Zo'n iets minder. Ja, wanneer is de eerstvolgende keer dat ik denk volgend jaar. En dan ga je doorheen of heen? Nee, we gaan doorheen. We zijn het volgend jaar in februari daar geweest. En hij is december hier geweest. En nu gewoon verder dan het volgend jaar. Dus 1 keer per jaar gemiddeld? Ja, tot voor zee normaal, maar voor ons dat ver gaan is 2 jaar. Hij zal niet ieder jaar komen, om de 2 jaar neer, denk ik. Dus, het is nog een lange reis. En, als het maar gelukkig is. Met de machines van Paap. Ja, dat moet zeker, ja. Dat zeker. Nou, goed, heel leuk. Hey, dankjewel voor het gesprek. Ik heb in mijn gedachten, als we het aan de kerk gebeurt, en ik ga weg, maar grap, ik verrast. Ja.